hebben even een spandoek maken en dat zetten we even op. Want mijn zoon samen die doet al voor de jongen een keer een triathlon. En dan moeten we ook even wat versieren. Het met vrouw een nijdoek maken, joh. Dat willen we nu proberen. Nou, ik ben er ook aan het naaien geweest. Ja, ik moest vanzelf eerst dat Friese stof heljen. Want ik wilde er eigenlijk zo'n mooie Friese van die pompenbladen onder hebben zelf. Dat vond ik wel mooi steen. Je weet wat het is, hè, wat ze er voor hebben. En dan vooral als er het lijst, als er zo wat kapot is, jongen, dan komen ze er aan en zeggen hoe kan je dat diep gingen. Want ik heb wel eens wasco, ik zei, dat is me net zo diep aan die oren, dan spuien ze erover en dan lezen ze daar. Nou, dat heb ik lauwer net. Nee, want ik ben altijd bang dat er nog wat vroeger horen. Oh, dat vind ik geweldig. Ik ben echt heel gerutskoppen. Ja, weer. Het is, ja, ik zou het zelf net kennen, maar ik vind het echt een hele prestatie, hè. Ja, je ziet dat net altijd kennen, maar nou, ja. En ik ben ook altijd heel enthousiast. Dat ik dan steen, jongen, dan ben ik helemaal, dan word ik wel aanmoedig. En dan zeg ik, men moet net zo schreeuwen, nou. Maar, ja, dat zit gewoon in me. Nou, dat ik dat even goed aanmoedigen wil. Maar hij heeft vanzelfs niks. En vooral net dat er in het water is, nou, dan heeft er helemaal niks. Want ja, we zitten maar vol in het water, nou. Mijn dochter die is ook wel een beetje creatief, die zei, nou, samen troorramen, is dat een wat? En het is heel mooi, want iedereen vreegt in, nou, wat is dat? Troorramen. Dat weten ze net, want ik ben al Hollanders vaak, nou. Ik denk wel dat er het mooi vindt, ja, dat denk ik wel. Maar dan zei dat nou rustig, ja. Hij wil dan niet meer net te vol opvallen, zo, wist je wel? Maar ik geloof wel dat er het toch wel mooi vindt. Zet hem op, hoi, hoi, zet hem op. Ja, doe maar jongen, doe maar, ja. Hoi, hoi, zet hem op. Je hebt zo'n goede stemmen. Dus ik ben al skelle stemmen, dus nee, dat hoef ik echt net voor te trainen. Hè? Dat hoeft net. Nee.